Boze Zeeuwen trokken deze week meerdere keren naar Den Haag. En op het terrein van Termfos was een ontploffing. Een gecontroleerde wel te verstaan. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. In 3 weken tijd hebben de Zeeuwse basisscholen 30 keer een klas naar huis gestuurd. Vaak lukte het wel om bijvoorbeeld een zieke leraar te vervangen door de directeur of een intern begeleider. Maar gemiddeld ging het dus elke dag 2 keer mis. De afgelopen maand hebben wij denk 3 of 4 keer een klas naar huis gestuurd. Op alle Zeeuwse basisscholen samen kwam het in januari ruim 30 keer voor dat een klas geen les kreeg. Er hoeft maar 1 leraar ziek te worden of scholen raken al in de problemen. Dan is het lastig om een goede vervanger te vinden soms. En meestal lukt dat wel, maar niet in alle gevallen. En dat is toch wel iets nieuws van deze tijd en daar maak ik me wel zorgen om. Je wil kinderen niet naar huis sturen. Kinderen moeten gewoon lekker op school zijn, lekker les hebben en dat moet een continu proces zijn. Dus een klas naar huis sturen is echt een allerlaatste wat je doet als school en wat je eigenlijk niet wil. Het overkwam leerkracht Eva Vierenhalm van groep 8 van de Prinses Irene School in Goes een paar weken geleden. Ze kreeg griep en haar klas moest noodgedwongen een dag thuis blijven. Je beseft je van tevoren, je voelt je al niet lekker, dat is natuurlijk al rot. Maar je beseft je heel goed op het moment dat ik nu ga bellen, ja, dan heeft dat gevolgen voor mijn groep. Dat betekent dat ze een dag missen, lesstof missen. Je weet dat je ouders daarmee belast, want die zitten ook met de handen in het haar op het moment dat ze moeten werken. Dus dat is heel vervelend. 'S Morgens als ik wakker word is tegenwoordig het eerste wat ik doe op mijn telefoon bekijken. Van staat er een berichtje. En als de telefoon gaat, dan is het dan van met angst en beven opnemen. Als er geen collega is omdat hij ziek is, dan schakelen we eerst de vervangerspool in. En het kan ook voorkomen dat er geen vervanger is. Als er geen vervanger is, betekent dat in principe dat je als school de kinderen naar huis moet sturen. Dat hebben de Zeeuwse scholen 300 keer weten te voorkomen door intern een oplossing te zoeken. Want als je een ziekmelding op de dag zelf binnenkrijgt, is dat heel lastig. Dus dan spring ik zelf bij een dag. Aan de ene kant is het erg leuk, want zo ben ik ooit begonnen als leerkracht. Werken met de kinderen. En dat is weer een hele andere situatie. Maak kinderen op een andere manier mee. Maar mijn eigen werk blijft liggen. Dus dan zit ik vaak 's avonds nog even het andere werk of mijn eigenlijke werk uit te voeren. Hoeveel tijd neem je daarvoor? 10 minuten. Naast de directeurs staan ook interne begeleiders of onderwijsassistenten voor de klas. En soms gebeurt het zelfs dat een groep wordt verdeeld over andere klassen. En eigenlijk moet je dat natuurlijk niet willen. We hebben zien aankomen dat het aantal mensen wat we beschikbaar hadden voor vervanging, die zijn gewoon in reguliere banen terechtgekomen. Ik maak me heel veel zorgen om de toekomst. En eigenlijk op dit moment al, omdat we weten dat er volgend jaar al heel wat vacatures open zullen blijven staan. Ja, daar maak ik me wel zorgen om. Een oplossing voor de korte termijn is er niet. Dus voor scholen blijft het hopen dat meer mensen de stap naar het onderwijs willen maken. Een 23-jarige man uit Domburg moet 6 jaar de cel in voor doodslag op zijn zoontje. De rechtbank in Middelburg acht bewezen dat de verdachte zijn 4 maanden oude baby van het leven heeft beroofd door hem hevig heen en weer te schudden. De uitspraak valt 1,5 jaar hoger uit dan de eis van het Openbaar Ministerie. Het gaat om een kwetsbaar kind, een babytje, en dat was volkomen afhankelijk van de zorg van de verdachte. En helemaal weerloos. Hij heeft geen open kaart gespeeld over wat er is gebeurd toen hij alleen was met het kind. Toen duidelijk was dat het kind dringend medische hulp nodig had, heeft de verdachte die niet meteen ingeschakeld. Het OM en de verdachte hebben 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. Zeeuwse gemeenten komen in actie tegen verkoop en gebruik van lachgas. Hoewel er weinig overlast is, kiezen gemeenten toch voor een verbod vanwege de gezondheidsrisico's. Wie een teug neemt uit een lachgasballon ervaart een kortstondige roes. Vooral onder jongeren is het populair. Heb je wel eens een ballonnetje geprobeerd? Ja, zeker. Dat heb ik zeker wel eens geprobeerd. Nee. Ik heb wel vrienden die het wel eens hebben gebruikt na een feestje of op een feestje, maar zelf nooit gebruikt. Ja, dat heb ik 1 keertje gedaan inderdaad. En hoe was dat? Nee, ja, eigenlijk weet ik er niet zo heel veel meer van. In Hulst, Terneuzen, Vlissingen en Tolen is er overlast van het gebruik van lachgas. Variërend van lege patronen op straat tot het hinderlijk gedrag van gebruikers. Daarnaast zijn er zorgen over gezondheidsrisico's. Het nieuws zie je wel veel dat ze ook mensen gaan autorijden en al mee. Ik weet dat moet je echt absoluut niet doen. Dat is, vind ik een beetje belachelijk eigenlijk dat mensen dat doen. Dat is net zoals met alcohol, als je dat gewoon met mate doet. Ik denk niet dat het dan heel veel invloed gaat hebben. Sinds 2016 valt lachgas niet meer onder de geneesmiddelenwet, maar onder de warenwet en is het legaal.
Er zijn meerdere pogingen ondernomen om het gas op de zwarte lijst van softdrugs te krijgen, maar dat is tot nu toe niet gelukt. En dus regelen gemeenten het zelf. En ook ondernemers volgen dat voorbeeld. Of het nou 100% slecht voor je is, ja of nee, dat zijn nog steeds iedereen over bezig. Ik verwacht dat het wel mee zal vallen. Maar door de negatieve aandacht die er is, maar ook het voorkomen dat stel dat het wel slecht is, wil ik het niet op mijn geweten hebben dat wij eraan meegeholpen hebben. Ben je een beetje onder druk gezet ook? Nee, niet onder druk gezet, zeker niet. We hebben een goede samenwerking, gemeente, SWMO, Indigo, politie. En dat zijn toch wel behoorlijke goede partners waar je rekening mee moet houden. En hun vinden wel dat het niet goed is. En ik wil wel mijn goede samenwerking houden. Want hoe ging dat dan? Hoe verkochten jullie dat hier zo? We hadden een hoekje achter in de zaak. Daar konden ze de lachgasballonnen halen. Ze konden er niet te veel per keer halen. En we keken ook of de mensen niet te ver onder invloed waren van alcohol of andere middelen. En was dat populair? Het is heel erg populair. Het is natuurlijk weer iets opkomends. De jongeren willen altijd iets nieuws proberen. De grote horecazaken, Rotterdam, Amsterdam, noem het maar op. Daar komen ze ook terecht. En daar willen ze dus in Renesse toch ook aan mee. Dus de jongeren zijn wel teleurgesteld, denk ik. Ze vinden het wel ontzettend jammer, want het is ook een soort image wat ze hebben. Maar ze begrijpen wel de reden waarom we ermee stoppen. En heb je al een nieuw idee om de ballonnetjes te vervangen? Nee, nog niet. We wachten eigenlijk op de jongeren tot ze weer wat nieuws verzonnen hebben. Zeeuwse boeren en vissers trokken woensdag opnieuw naar Den Haag om te demonstreren. Akkerbouwer Kees Hansen, voorman van de Zeeuwse tak van actiegroep Farmers Defence Force, zou eerst niet gaan, maar liet zich overhalen, omdat tijdens de protestactie ook de akkerbouw aan bod kwam. Heeft u een beetje kunnen slapen vannacht? Prima. Ik moet vanmorgen van de wekker wakker worden, dus dat betekent dat je lekker geslapen hebt. Boer Kees Hansen uit Zierikzee is er vanmorgen vroeg bij. Tijdens de landelijke protestactie in Den Haag vandaag staat hij op het podium om de problematiek onder de akkerbouwers te belichten. Over wat er bij ons in de sector speelt, en dat is de gewasbeschermingsmiddelenbesluit wat op ons afkomt. Allerlei middelen verdwijnen waar geen alternatieven voor zijn en er vallen gaten in onze teelten die niet meer op te lossen zijn. Met zijn 18-jarige zoon gaat hij via het openbaar vervoer naar Den Haag. Kees Hansen is niet de enige Zeeuwse boer die vandaag hier op de Koekamp in Den Haag is. Er zijn meerdere Zeeuwse boeren naar de stad getrokken en sommigen kwamen zelfs op de trekker. 4:15 bij de trekker gestart. Even warm draaien en volgens naar Den Haag. Ik ben hier omdat het is leuk om met de mannen zo op pad te gaan en ik wil ook een toekomst, dus we zijn ook ergens hiervoor. We zijn als boer van nature geen demonstranten. Want eindelijk willen we gewoon op onze bedrijf aan het werk zijn, maar ergens houdt het een keer op. Wat is de boodschap die jij vandaag wil uitdragen? Zelf wil ik ook boer worden of bij een boer werken. En dan is het mooi als je ook een doel hebt om ervoor te gaan. Heel veel regels natuurlijk die ons blokkeren voor onze toekomst. En daar zijn we hier allemaal voor. En dan is het tijd voor de speech van Kees Hansen. Kees Hansen, namens de akkerbouwsector. Dankjewel. We kunnen er nu nog wat aan doen. We moeten los nu, mensen, want het gaat door. Het was een toespraak vol emotie, vol passie. Ja. Waar kwam dat vandaan? Dat zit al 10 jaar opgekropt in mij. Ik roep dit al 10 jaar dat het niet goed gaat met die landbouw. En ik vecht er al 10 jaar voor. En dan heb je een verhaal in je hoofd en dan hoef je geen papier meer te hebben. Dan is gewoon het verhaal wat je wil vertellen, komt er op deze manier uit. Ja, want u brak eigenlijk ook op een gegeven moment. Ik heb ook een stukje emotie. En als het gaat over de opvolging van mijn zoon, ja, dan gaat het blad om. Heb ik nu weer. Ja. Denkt u dat dit de laatste keer is? Laatste demonstratie? Ik hoop het echt van harte. Ik hoop het zo. Want hiervoor zijn we niet geboren om actie te voeren. Wij willen werken, wij willen gewoon boer zijn. De bewoners van de Dalemhof in Tolen zijn weer terug bij af. Ze moeten van zorgorganisatie SVRZ per jaar €600 voor een parkeerplaats gaan betalen. En dat vinden de bewoners veel te veel. Ze stapten daarop naar de toezichthouder, maar die vindt de zaak te klein om in behandeling te nemen. Wij voelen ons daar als bewoners allemaal beroerd over. En we voelen ons eigenlijk enorm in de steek gelaten.
De bewoners hopen nu op ingrijpen van de gemeente en onderzoeken juridische maatregelen. Ze leggen zich er niet bij neer. Ik ga zelf niet vertalen, nee. Ik ben gelukkig nog goed te been. En ik vind dit zo'n oneerlijke kwestie. En ik ga dus in de omliggende straten proberen, als dat tenminste plaats is, om te parkeren. Keiharde woorden en felle Kamerleden in het debat over het voorgenomen besluit om de Marinierskazerne niet naar Vlissingen te verhuizen. Kamerleden hadden geen goed woord over voor staatssecretaris van Defensie Barbara Visser. De staatssecretaris heeft de Zeeuwen een rotstreek geleverd. Het is een botte wijze van besturen. Het is niet normaal. Het is niet te verteren. Het is onbehoorlijk. Zeeland is geschoffeerd. De belangen van de regio worden ondergeschoffeld. Onbehoorlijk bestuur. Dat is wat hier aan de orde is. Felle woorden van oppositiepartijen over het handelen van staatssecretaris Visser. Dat zij heeft gelogen tegenover Zeeuwse bestuurders over alternatieve locaties voor de kazerne. Dat roept grote verontwaardiging op. En daarmee, voorzitter, is de Zeeuwen door de staatssecretaris willens en wetens een rad voor ogen gedraaid. Zeeland is bewust om de tuin geleid. Dit is gewoon een vette onvoldoende. Coalitiepartijen stellen zich daarentegen milder op. Ik ben vooral teleurgesteld. En ik vind het jammer dat we nu hier staan met het proces wat we nu bezien. De staatssecretaris gaat door het stof. En als ik er nu op terugkijk, voorzitter, had ik Zeeland en uw Kamer mee moeten nemen in die twijfels. Als je een besluit uit 2012 wat wil heroverwegen, dan moet je ook goed je huiswerk doen. En dat huiswerk heb ik gedaan, alleen daar heb ik Zeeland niet bij betrokken. En daarmee ook niet uw Kamer. En dat had ik wel moeten doen, voorzitter. En dat is ook oprecht nogmaals mijn excuses daarvoor. We hebben hier zitten turven, zou 17 tot zelfs 19 keer excuses zijn aangeboden door Barbara Visser aan Zeeland. Zoveel zelfs dat op een gegeven moment de Kamervoorzitter Ariep zei dat het een beetje gênant werd. En de staatssecretaris aanmoedigde om toch vooral door te gaan met haar betoog. Naast mij staat de Vlissingse burgemeester Bas van den Tillaar. Meneer van den Tillaar, ja, veel excuses, maar ja, het debat wordt gezegd uiteindelijk slappe hap. De staatssecretaris blijft zitten en Zeeland staat met lege handen. Ja, inderdaad is Kamerbreed wel erkend dat het proces wat gelopen is, dat de manier waarop met Zeeland, met Vlissingen, met de regio is omgegaan echt fout was. Maar wat kopen we daarvoor? Dat werk begint natuurlijk nu nog. We hebben deze uitspraak van de Kamer nu gehoord. En het echte werk met de speciale adviseur gaat nu pas beginnen. En niet alleen Zeeuwse bestuurders woonden het debat in de Tweede Kamer bij. In totaal reden er zo'n 130 Zeeuwen mee naar Den Haag in de door de provincie geregelde bussen. Wij worden eigenlijk gebruikt voor een soort afvalputje, maar dat gaan we niet doen. Wij zijn trots op onze provincie. We gaan gewoon door, lukt door, et emergo. Politiek Den Haag moet begrijpen dat Nederland uit meer bestaat dan Holland alleen. Maar als oud-marinier, wat doet het met u, dit hele verhaal? Ik heb in 2012 heb ik de vorige Janine Hennis Plasgaard een beeldje aan mogen bieden bij het ondertekenen in Vlissingen. En ik ga straks, als het doorgaat, als het niet meer doorgaat, ga ik nu de minister een briefje schrijven dat ik het terug wil hebben. Ik ben namens heel Zeeland zo boos. Ik vind het zo droevig. We zijn zo beduveld, bedonderd door Den Haag. Ik vind het echt vreselijk. De antwoorden zijn bijzonder slecht en heel erg ontwijkend en boetekleed. Tot nu toe komt ze hiermee weg met het woordje sorry. Ja, en veel verder komt de Kamer hier ook niet met alle oppositiepartijen. Dus ja, ik heb niet zo'n goed gevoel eerlijk gezegd. Veel wol en weinig breien. Veel wol en weinig breien. Maar burgemeester Van den Tillaar is ondanks de uitkomst van het debat wel blij met de erkenning die Zeeland heeft gekregen dat compensatie heel belangrijk is. Wat je nu ook wel voelde in de Tweede Kamer, en ik denk dat we daar wel blij mee moeten zijn, is dat de Kamer erkent dat die compensatie heel belangrijk is. Dat die snel en concreet moet komen. Daarbij wordt gedacht aan voorjaarsnota, voor de zomer duidelijkheid. Maar duidelijk mag ook zijn, die speciale adviseur van de regering gaat een stevige klus krijgen. Want het herstellen van het vertrouwen begint met de gesprekken met hem of haar. En de verwachting is dat rond het einde van deze maand bekend wordt wie die speciale adviseur wordt, die namens het kabinet gaat praten met Zeeland over het herstellen van het vertrouwen en de compensatie. En terwijl er in Den Haag fel werd gedebatteerd over het afblazen van die verhuizing, wordt er al druk gefantaseerd over een andere bestemming voor het terrein van de beoogde kazerne. De directeur van offshorebedrijf Oos International uit Sirooskerke is namelijk bezig om een pretpark naar Zeeland te halen. En het terrein van de kazerne zou een mogelijkheid kunnen zijn.
Het zou een themapark moeten worden, gebouwd door Chinese investeerders, half zo groot als de Efteling. Oos noemt de kans redelijk groot dat het plan gaat lukken. Wel nog even geduld, want over 5 tot 7 jaar zou de bouw van het attractiepark pas moeten gaan beginnen. Het was jaren de molensteen om de nek van de provincie, die er bijna financieel aan ten onder ging. Maar de sanering van het Termfos-terrein is bijna klaar. Vrijdag werd de laatste grote klus geklaard, het opblazen van de fosforfabriek. En het neerhalen van de fabriek was geen reden voor een feestje, volgens verslaggever Mark van Dam, die erbij was. Nee, het was zeker geen reden voor een feestje. Tijdens de toespraken werd er ook gezegd dat er eerder sprake was van een tragedie. Terwijl we achter mij kijken naar de laatste restanten van de oude fosforfabriek, werd er ook stilgestaan bij 2 dodelijke slachtoffers die er eerder vielen, jaren geleden, bij een bedrijfsongeval. En er werd ook stilgestaan natuurlijk bij het faillissement van Termfos in 2012, waar honderden mensen hun banen verloren. Ja, en de gewenste doorstart destijds, die is er nooit gekomen. Het is een bijeenkomst geworden met slecht nieuws en daar baal ik van. Termfos is niet meer, het is einde verhaal. Dus wat dat betreft, het is een punt in iemands leven waarvan je zegt van oké, het is klaar. Ik weet niet wat voor gevoel ik erbij moet hebben. Ik weet in ieder geval dat ik me plat gezegd shit voel. En dat het nu gewoon definitief is. Ondanks protesten in Zeeland en Den Haag restte er uiteindelijk niets anders dan de boel te sluiten en het terrein te saneren. Een enorme klus omdat het terrein zwaar vervuild was met fosfor, asbest en radioactief materiaal. Na jarenlang getouwtrek was er in april 2018 een akkoord over de verdeling van de kosten. Op advies van de commissie Samsom legde het Rijk, de provincie en Zeeland Seaports ieder ruim 27 miljoen euro op tafel om de zaak te saneren. De grootste klus was het weghalen en verwerken van het nog aanwezige fosfor, een zeer brandgevaarlijke stof. Eind september vorig jaar ging de Sinterfabriek op het Termfos-terrein tegen de vlakte. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Meer nieuws vindt u op onze app en site omroepzeeland.nl. En voor nu nog een fijne avond.